Vandaag wordt voor de eerste keer een paardenvierdaagse georganiseerd in IJsendijken. Maar wat houdt het nou eigenlijk in? Laten we eens gaan kijken. De paardenvierdaagse is een evenement voor ruiters en menners. Die komen hier naar Zeeuws-Vlaanderen om het mooie stukje Zeeuws-Vlaanderen te zien. Per dag, de donderdag zijn we begonnen en we gaan daar nog mee door tot morgen. En dan houden ze in dat ze dus hier door de mooie Zeeuwse polders zo ongeveer een 25 kilometer per dag rondrijden. Die is georganiseerd in het kader van 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Dat was het thema bij de stichting, was verbinden. En ik dacht, ja, verbinden, hoe kun je nou iets verbinden? Zeeuws-Vlaanderen op de kaart zetten door een evenement als dit te organiseren. En er komen van heiden naar ver. Ze komen uit Brabant, ze komen uit Utrecht en ze komen zelfs uit Drenthe, Klazinaveen en Verderveen. Ja, en dat is natuurlijk, toen ik dat las op de inschrijfformulieren, was ik daar heel erg blij mee. Waarom rijdt u mee? Ja, omdat paardrijden is gewoon leuk om te doen. En hier zijn routes die hebben wij nog nooit gereden, dus als ik rij is ergens anders. En waar komt u vandaan? Friesland. Uit Friesland, zijn meer uit Friesland. Is het zo speciaal dat het zo'n vierdaagse is? Nee hoor, nee, maar wij hebben een vriendin die woont hier in Zeeland. En wij hebben in Friesland het prachtige Drents-Friese Wold. En daar komt zij af en toe naartoe. Maar het is natuurlijk heel ver, het is 4,5 uur met de trailer. En dan was er eindelijk eens een evenement hier. En toen zei ze van nou, komen jullie nou eens een keer onze kant op. Dus vandaar dat we met een groepje deze kant op zijn gekomen. Waarom rijdt u eigenlijk mee? Nou, omdat het zo mooi is om met de paarden rond te trekken en het mooie Zeeuws-Vlaamse land. En komt u hier ook vandaan? Ik kom zelf uit Ede, voor de insiders die. Dit was Kikkie TV. Tot de volgende keer.